Ja, ik ben nu een beetje jazzy, een beetje funky, denk ik toch wel. Dus dat is, ja. En er zijn deze week meer mensen te zien die alles uit de kast halen op het Summer Dance Forever. Een festival in het teken van dans waar je naar voorstellingen en dance battles kunt in theaters zoals de Stad Schouwburg en het De La Mar. Toen we begonnen waren alle festivals die je in de zomer kon doen en je jong was allemaal in de polder. Of nou Lowlands is of Let in Village Festival. En wij hebben simpelweg die hele mooie culturele zalen die je in Amsterdam hebt en waarvan er veel in de zomer leeg staan. Daarvan hebben we gedacht, die moeten we gewoon gaan gebruiken. Nou, we hebben hier binnen hebben een installatie staan. En er zijn de mensen binnen die zijn eigenlijk met mij aan het dansen. Dus die zijn, terwijl ik hier bezig ben, interacteer ik ze via de muziek, via het beeld. Hoe zou je het noemen, deze stijl, wat je aan het dansen bent hier? Het is een mix van popping en house, over het algemeen. Hier en daar een beetje locking erin, voor de fun. Over het algemeen voor een stukje urban dance, voor mij een stukje vrijheid. Het is gewoon een beetje een lekkere uitlaatklep. En ook heel veel gastvrijheid, vriendelijkheid, iedereen, het is een super chille vibe. En ja, mensen zijn ontzettend tof. En het is van heel over de hele wereld. Dus je komt zoveel invloeden tegen en zoveel nieuwe stijlen. Ja. Het is echt een inspiratie soms. Ja, soms heb je zin om een beetje funky, een beetje soulful te bewegen. Soms even wat strakker. Maar het hangt wel echt vanaf met wat voor personen je te maken hebt en hoe de muziek ook is. Heel belangrijk. Summer Dance Forever is er nog tot en met zondag.